De Jerdaansbreiger die zit er in de 20 jaar in kwam en die wie is versleten. Dus toen had de gemeente besloten van er moet naar Breigerdek in. Maar ja, hier op een heugen waar, daar zijn ik een stukje wat boeren, er zit een camping, er zit een hotel, dus die mensen moeten natuurlijk wel heen en weg. Het is een heel wichtige Breiger voor die mensen. Dus er moest hier een pontonbreiger komen, maar die mensen zijn wel hier tevreden en pasborden en ja, zei je dat hij is een beetje gang. Ja, het bevalt prima. Hartstikke goed. In het begin hij zit wat mannenziektes natuurlijk, maar ja, die hebben we opgelost. En tot nu toe is iedereen tevreden. Nou, dat is het belangrijkste. Ja. En dat willen we graag zo horen. Kom maar. Goeie. Goeie. Wat ben je man? Nou, ik had dus de skip even voorthellen, die wien bij een oren op Longen. En om ze dus net weer daarheen, als ze daar net weer heen gingen, had ik ze maar naar huis hellen. Maar nu is het een beetje leuk. Dus nu paai ik ze een beetje mooi bik, zodat ze de heer even vinden, dat ze weten wat ze het eten en drinken mooi heel je kind. Dus daar zijn we mee bezig. Maar hier zit een lang mooi helle? Ja. Ja, we hebben ze in Nes op Longen. En dan wien ze dus, ze wien uitbrutsen deze twee. En die wien bij Orenskip gezellig op visite. Dus nou ja, dat is de bedoeling net, hè? Dus ze winnen een beetje onnodig? Ze winnen, ja, een beetje wel. Ja, ik ben ook nog de liedsten die we hebben. Die ene, die oude liedste, die is ook nog blind hoor, in erg. Ja, dus... Dus het is wel een stelmachine waar? Ja, het is een leuk stelmachine bij. Ja. Dus, maar ze hadden nog net zo zin om nog weer bij me te komen. Ze zijn nog net zo blij dat ze daar wel hellen. Nee. Maar daarin nog een stel? Ja, dat ben eind. We hebben 2 mansjes en 3 vrouwtjes. Dus, en dat rent je rek wat om. Nou, dan gaan we achter gaan we naar wat hinders. Nou, dat is een beetje. Ja. Een hele ploeg beesten? Ja. Wol, hoentjes, katten, alles erbij. Dus ze komen net.